Hallo, welkom bij Woord voor Woord. Dit is les 3. Waar is mijn pen? Waar is mijn pen? Waar? Waar is mijn pen? Ah, mijn pen is onder het boek. Op, onder. Dit is mijn pen. Rick, is dit jouw pen? Nee, dit is mijn pen. Ja, dat is jouw pen. Dit is mijn pen. Ik geef mijn pen aan Rick. Ik geef, alsjeblieft. Dankjewel. Ik geef het boek aan Rick. Alsjeblieft. Dankjewel. Ik geef het papier aan Rick. Alsjeblieft. Dankjewel. Dit is mijn boek. Rick, dat is jouw boek. Waar is jouw boek? Rick, schrijf jouw naam. Schrijf jouw naam op het papier. Rick schrijft Rick. Ik schrijf mijn naam. Ik schrijf mijn naam op het papier. Rick schrijft Rick. Ik schrijf Mirjam. Mirjam is mijn naam. Ik schrijf. Ik lees. Ik lees Mirjam. Ik lees mijn naam. Ik lees in het boek. Ik lees. Ik lees tas. Tas. Het woord. Woord, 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 woord. Allemaal woorden. Het woord tas. Ik lees tas. Ik schrijf tas. Ik zit. Ik zit op de stoel. Ik sta. Ik sta voor de stoel. Ik sta achter de stoel. Voor, achter. Ik zit op de stoel. Ik zit op de tafel. Waar is de docent? Ik zit onder de tafel. Waar is mijn pen? Mijn pen is onder het boek. Mijn pen is op het boek. Mijn pen is onder het boek. Ik kijk. Ik kijk naar de muur. De muur. Ik kijk naar de muur. Ik kijk naar het raam.
Ik kijk. Ik kijk naar het huis. Ik wijs naar het huis. Ik kijk. Ik wijs. Dit is mijn huis. Ik woon in dit huis. Ik woon in Groningen. Rick, waar woon jij? Ik woon in Groningen. Rick woont in Groningen. Ik woon in Groningen. Waar woon jij? Dit was les 3. Tot de volgende les. Dit is les 4. Wil je koffie of thee? De koffie. De thee. Het kopje. De suiker. De melk. De kan. Dag Rick. Wil je koffie of thee? Lekker, koffie alsjeblieft. Kom, ga zitten. Ga zitten. Wil je koffie of thee? Rick wil koffie. Rick, wil je suiker in de koffie? Ja, alsjeblieft. Hoeveel suiker wil jij in de koffie? Een beetje. Oké. Wil je melk in de koffie? Ja, alsjeblieft. Hoeveel? Veel. Veel. Rick wil koffie. Rick wil suiker in de koffie. Rick wil melk in de koffie. Rick wil een beetje suiker. Een beetje. Rick wil veel melk. Veel. Alsjeblieft, Rick. Dankjewel. Lekker. Rick drinkt. Rick drinkt koffie. Ik drink geen koffie. Geen koffie. Ik drink thee. Lekker. Rick, drink jij veel koffie? Ja, ik drink veel koffie. Hoeveel? Hoeveel? 4 of 5. Dat is veel. Ik drink niet veel koffie. Ik drink weinig koffie. 1 of 2. Dat is niet veel. Dat is weinig. Ik drink veel thee. Ik drink 5 of 6 thee. Dat is veel. Wat is dat? Wat? Wat is dat? Dat is de kan. Wat is dat? Dat is het kopje. Wat is dat? Dat is de suiker. Wat is dat? Dat is de melk. Ik wil een kopje thee. Ik pak het kopje. Ik pak de kan. De thee is in de kan.
Ik doe de thee in het kopje. Ik zet de kan op tafel. Ik pak de suiker. Ik doe een beetje suiker in de thee. Ik leg de suiker op tafel. Ik pak de melk. Ik wil veel melk in de thee. Ik doe de melk in de thee. Ik zet de melk op tafel. Ik leg de suiker. Ik zet de melk. Leg, zet. Ik leg de pen op tafel. Leg. Ik zet de kan op tafel. Zet, leg, zet. Ik pak de thee. Ik drink een kopje thee. Lekker. Dit was les 4. Tot de volgende les.